Het is niet zo gebruikelijk dat we dat doen, maar dit voetbalterrein was niet in handen van de stad of van Faris. Het was in handen van een private persoon. En dreigde eigenlijk verkocht te geraken en een invulling te krijgen die niet meer voetbal was. En dat is uiteraard wel een gevaar. Wij zijn een stad waar er heel veel jongens en meisjes aan het voetballen zijn. Kleine 6000, met 1000 kinderen die nog op wachtlijsten staan voor de verschillende voetbalclubs. Is het in ieder geval mijn ambitie om geen enkel voetbalterrein te laten verloren te gaan. Integendeel, er zouden er eigenlijk moeten bijkomen. Het beheer komt, net als bij de andere sportaccommodaties van de stad, in handen van Faris. VC Zwijnaarden hoopt dat er nu ook nieuwe investeringen komen op de site. Faris zal in eerste instantie kijken naar veiligheid, brandveiligheid, noem maar op, om daar een aantal ingrepen te doen, een aantal kleinere ingrepen. Maar wij kennen de vraag van de club bijvoorbeeld om te investeren in een kunstgrasveld. Ook dat staat mee op ons vizier. En zullen we, ja, nadat we het ingebracht hebben in Faris, kijken wat we daar ook nog verder kunnen doen de komende jaren.